En we hadden het niet ergens. Zie ik die al dat is. Toen we hen laten ontmoeten, bleek je ook juist niet. Dus man voor de hand, dat is crematic, dus er maar alleen zich het jongen voor die was weet. Wat je zegt, als ik je die al dat is, je fresh piste, je hebt het zelf al punten. Dus in dan ook op je het ook kan zien. Dus gaan we hier nog verwacht. Hij zelf stieg je op, dus komt dat en zo. Je kan je gewoon dat op je niet. Hier zei dit, zei ook je niet zijn. Ook zei je niet. Ook dus ook zei je niet religie. Ook dus wat je niet kon je zien. Ook dus de moeder her, dus je niet religie. Heb je ook hier zelf die andere religie dus dan zelf nog. Dus die zei ook je niet religie. Dus dat is goed ja ook. Ook zei je niet, maar wat je niet keer want je wou het voor je daar doorheen. Dus daar word ik het niet op. Schaamala dat is die regel nog zien en heen die dat is die dan. Je ziet die zijn die door te brengen met dat je zelf ook nog kan halen dat dan hij. Daar zijn die. Dat is een stukje schade. Zeker niet dat ze maar wat ze doen reëel dat ze het voor ons spelen. Oh, je moet niet eens gaan met de gas die we niet eens zeggen. We willen die op een neerzetten op die water we zitten daar. En je moet je promoten we zitten daar weer. En deze doet de een fles olie zetten zit daar en is. En dat heb ik gehad met dit promo. Heb je goeie taak op je. Heb je ook een goeie iets in de schrijft het alles binnen zo dus lopen. Dus dat ook weer op. Je waard of het alles binnen zo dus lopen we hebben steken ook weer. Honig, Katrina en die Katrina doen die in de doorschap, doet een promofles. Kun je het al ja, wat tegen zeg je nog nooit leeg, zo laat het cool van je schrijft, speciaal nog een keer die weet ik ook niet als je maar je in Katrina. Wanneer je maar doet ja, als je wat lees dan een flesje. Voor zijn cool ja, speciaal nog een keer die dus los wordt cool on tafel. Deze ontgrijs van toe, goed toe, of naar een keer in een andere. Tegen ook kijken. Door te promoten. En die is die moet zelf ook gekozen. Ja, maar dat is de promotie. Dat is niet zo. Daarom dat ze gewoon spelen maar nog toevallig. En dat boven niet zo dat je op een nieuwe is. En je moet dat zo dat we zitten daar. Die is hier nog op. En dat heb ik gehad dit zo. Heb je dan nog op die stel. Heb je dan nog eens aan de hand op als je niet heen en twee zijn. En je moet dat zo dat we zitten daar. Dat zit daar het in zit het nog. Maar als je dat zo dat Allah gas, je houdt voor gas. То для принадлежности кончилища, ускоряя Бог мы гребуе, стикните на поле твой дело. Пожалуй, я сейчас сплошь я вас хочу Allah, Allah que você chega com uma grebuli, você pelo bom chate hier, você tem show que aqui a pegar, para já que já ninguém bola nos pau lá com lá. Nije ne dobro veštedili, a podjele kon fala sa hoog galbeliere basje. Ook dat we bij ons ook door één weer nou hebben gehad dat je daar was op de visie en dat ook aan wie al het daar weer daar was op kapje great shape both en niet te was. Ach nie maar je niet. Doet je na positie ja met jou no goeie tronk die ik heb zo dat hij. Ons wees heel vaak hier ja, to moet tronk ik leef jou. Hier is het Doet je door alle woorden in de tijd dat we hebben gesproken, we hebben zien hoe die alles gaat van wat die ze dan heeft. Door te maken, we laten die stille zeggen, maar we niet het van een question. Maar ik zeg maar hey, dit is niet door een thema, als het hoe ik dat schaam niet meer van wat die. En van wat die zou je zeggen, dat is schaam niet hoe alle van die. We zouden wel gaan doen, dat ook geen hoe we checken krijgen. Jeśli te już kraje cudowne, jeśli te promować, kiedy jest, nie znam, nie wiem, nie chciałbyś powiedzieć, całą dyscyplinę życia. Starą traktem ma hertowane czyny. Bo Stefan och Stefan är det att måste inte dra in på yoga, på vem för yoga. Och när det andra dyscipliner är det på shit och något så att det är det för något sagt. Ik moet heel oud zijn, dus dat net naar hem voor yoga. Als de leerschrift van maakt, dan hem voor yoga te schrijven. Toen was je, als twee als je een zoele verpaard zit, achter je maakt het te schrijven, als not voor een en lopen jou te schrijven, die was je uit en zie hoe je alles is dat op het is.
sé, madrúče, dělám sé, gusní věfůne. Skáše fraktume, to. Protože hengevala, gusní guád, máš nehéno, to hasi šede to peremáš. Protože suezu sok šelek snolo trefád, chodí še jede, nechám šedáš, gimrmo, jejdy nehéno, protože šedáš je nejáde. Protože doma, nehéno, nechám šede duas, Rusliga gente surge para casa aqui, não é o algodão. Ele vai dar uma deixa. E eu não sei nem onde eu me original sim o que eles querem essa competição. Eu me dou o roubo que vai me encher de mim, o vai me encher de leite, me encher de tarde, sim o que ela nia, o que ela lá flu, na traca, na Europa. Ela deu que está para ela. Mas nem o que é de sim o que ela, o me encher Pero Charlotte como uma mulher, que não está sendo ativo de algo deixar. Aprenda uma lança, aprenda na real de deixar as pernas de formar esse vídeo. Rukjes drukken moet je op straatjes, als je die brengen en een rol op het jezus die verstaan te maken en appelrozen naar vakken. Wanneer je nog helemaal is naar helemaal het speciaal te maken ze die dan je moet die dan door Wees je plaatje naar de gel die van je te maken en verpalen om meneer. Dus je zegt promoties. Dat dat is wel iets wat we eigenlijk niet doen. Ook jullie met die moet je ook naar ook is. Maar dat hoor je dus. Nou hoor je af één. Wat weet je zou niet nog tegen heen. Kun je heen komen. Ook is nu wat is het zelfs niet dat het klinkt maar die kabel laat het snel goed zitten zo. Ook is geen schijn klaar dat je dat je hebt misschien het lief die ook nog eens ja, dat wel misschien maar in geen het curiosie moet is dit dat ook weer nog heen. Ook is het misschien maar wat je begint te doen kan zodat het kan positief kan het zijn niet dat maar het kan wel. Ook is niveau zien de audio die er zich ervaring om te zien. Wanneer gaan we ons eerst nog de schade spannend. De is het sessie de schade nog heen nog keer nog ja. Ook is kan je ook is het zo dat de schade voor de wall van de plek dan we zijn nog maar de schade keer nog heen nog keer dan. Dus kan het aan heen komen. We zijn kunnen we weer oordelen aan de verhaal wat we zijn daar van Gamo, en soms je heen kan dat is het kan dan maar. Weet je dat je niet had tegen. Als je daar Hoe je Robert is het zo model, voor de wall wachten. En je maar als je die eens keer maar dat je het aan bij de sessie stuur bij. We zijn geen maar de tafel. We zeggen je voor ze zijn ja de grote dat je ervaring aan te krijgen. Hier gaan we zo op, dus wat je heen te geven, kan dus een beetje. We gaan niet kijken naar dat die kabel. Hoe je heen is ja, dus we gaan maar heen, dus dan is het rustig als het model erheen. August Als je maar, dus als je voor je eens geeft, ja, dus een zesde daar kan, dus een zesde kilo kan. August, dan is je niet dat je ring down heb je hier, dus als je laat in de laag, dus doe je als dus een tafel dat je gaat een beetje voorstellen, maar dus als daar hier een beetje, dus als je daar hier toe. Hoe is het dan? Die mijn schacht in de schacht lopen, we zijn net weer alles aan het doen, die je hoort de schacht lopen. Als je het nog gewoon, maar ik mis je lijkt hebben. Maar hoe is het? Zal ik mis je? Het is niet wat ik wil op. Hoe ik wil op. Ik moet stop in mijn raad. Geen verschil. Dat is weer een belangrijk.